Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Dames en heren, appels en peren, alle soorten regeringen, alle soorten controlestructuren zoals religies en centrale gecontroleerde monetaire instellingen zijn structuren van slavernij. Goeiedag mensen, hoe gaat het? Een goedenavond, fijne avond, ofwel hoe gaat het? Fijne avond. Leuk dat jullie er weer zijn. Ik ga meteen mijn sheets erbij pakken, want we hebben een interessante show voor jullie gemaakt. Vandaag hebben we deel 2 van Matrix 4, van de vierde film. Het is een lange film. Vorige keer volgens mij heb ik gezegd dat het 1,5 uur is, maar het is 2,5 uur. Het is niet 1,5 uur, het is 2,5 uur. Dus ik ga hierbij starten. Ja, dankjewel. Trouwens, ik wil, voordat ik verder ga, de mensen bedanken voor alle jullie gulle donaties. Ik heb de afgelopen tijd een aantal donaties gekregen. Ik ben zelfs vergeten om te bedanken. Sorry daarvoor. Maar bedankt ervoor. Voor degenen die het niet weten, op mijn website is er een www.thegreatworkexperience.com. Dan krijg je volgens mij 8 manieren om te doneren. Ja, ik gebruik een aantal cryptocurrencies natuurlijk, maar ook PayPal. Dus als je dat nodig hebt, dan kan je dat gewoon doen. En dan kan je elk bedrag doneren dat je dan dat zelf wil. Dus alle bedrag is welkom. Dit is een gratis, ik doe dit gewoon uit liefde, mensen. Dus alles wat ik krijg, gebruik ik in principe om mijn materiaal nog professioneler te maken. En mooiere, misschien scherpere camera's met meer licht, et cetera, et cetera. Dus ik heb een aantal dingen, ik heb ook een lichtpunt gekregen. Dus mijn dank is groot. Iedereen, zeg maar aan iedereen die mij steunen. Oké. Ja, liefdadigheid. Ja, ik vind het uit liefde doe ik dat, ja. Uit liefdadigheid, ja. Dankjewel. Laat me eventjes... ja, dus de Great Work Experience krijg je al mijn werk. Mijn materiaal is een stapsgewijze voortgang van informatie. Dat betekent, als je hier voor het eerst bent, begin niet hier. Ga gewoon rustig terug, helemaal bij episode 1. Ik zou zelfs jou vragen om helemaal naar episode 1 te gaan van mijn materiaal. Want daar bespreek ik stapsgewijs ook alle informatie die voor jou wellicht heel belangrijk is om deze informatie te begrijpen. Want ik ga verder. Ik ga niet alles 10 keer uitleggen. Soms herhaal ik dingen wel, maar niet te veel als ik het al heb behandeld, uitgevoerd heb behandeld. Dus laten we even verder gaan. Er is een actie, is nog steeds geldig. Over 2 weken gaan we de winnaar of de winnares gaan we die in de show, zeg maar, ga ik die benoemen. Maar je kan nog steeds registreren. Dan moet je bij https //thegreatworkexperience.com / en dan S2 streepje of een minnetje promo.html. Dat moet je daar even erbij zetten. En dan krijg je dan zeg maar een pagina waar je je e-mail kan achterlaten en dan zit je in de prijs. Dan registreer je dan zit je in het mandje om te winnen, zou ik zeggen. Realiteitscheck. Ik heb vandaag weer Aleister Crowley gequote. En ik denk dat het heel belangrijk is voor de informatie van de Matrix films ook. Ik ben geen, zoals ze noemen, een Crowleyite. Ik ben het niet. Ik adoreer Crowley niet. Hij is wel een van mijn coaches dat ik beschouw als mijn coach. Hij is niet kosher persoon. Ik zou niet leven zoals hij heeft geleefd. Geen van deze dingen. Maar ik heb wel een hele bewondering en een hele grote
respect voor de materiaal die hij achter heeft gelaten. Het is niet voor de beginneling, dus als jij pas begint met te begrijpen ook hoe het occult in elkaar zit. Als je dat voor het eerst zeg maar mee bezig bent met het occulte, ga niet met het materiaal van Crowley beginnen. Ja? Ik heb deze gehaald uit Liber al Legis, dus is de Book of the Law. Dat is een van mijn favoriete boeken trouwens. En hij heeft twee dingen die ik heel interessant vind, die te maken heeft met onze thema van vandaag. Hij zegt: de absolute heerschappij van een staat zal de functie zijn van de absolute vrijheid van elke individuele wil. Dus met andere woorden, wat hij hier zegt is dat de meer moreel de mensen zijn, de meer vrij we zijn. Dus moraliteit en vrijheid, die gaan hand in hand. Het is niet vrij zijn en immoreel zijn. Het werkt niet zo. Ja? Dus als wij daadwerkelijk vrij willen zijn, want soms als ik tegen mensen zeg dat wij nog steeds slaven zijn, dan kijken ze je van, waar heb je het erover? Ja? Democratie is geen vrijheid, mensen. Het is een verkapte vorm van slavernij. Ja? En alle type regeringen is een verkapte vorm van slavernij. Ja? Dus als je dat gaat beginnen te begrijpen, dan begrijp je wat Crowley hier aan het zeggen is. Is dat op het moment dat we moreel zijn, echt moreel worden, dan is vrijheid een optie. Nu hebben we niet eens een optie, we moeten eerst moreel worden. En dat kan, en dat is dan het mooie van de Matrix-film. Het gaat over jullie, het gaat over mij, het gaat over jou. Ja? En het vertelt ons ook hoe we allemaal die staat van vrijheid kunnen gaan bereiken, als we dat willen. Ja? Maar daar gaat het om, wil je dat? En er zijn natuurlijk een aantal rechten die iedereen heeft, maar het punt is, in de collectiviteit willen we dat. En dan de tweede quote die ik ook wil zeggen is, en dat is iets dat heel vaak niet op de juiste manier geïnterpreteerd wordt, en bij deze ga ik dat doen. Crowley heeft in de book of the Law, Liber al vel legis, zegt hij: doe wat gij wilt, dat is de hele wet. Liefde is de wet, liefde onder wil. Je gaat het ook laten zien straks, dat heel vaak wanneer Neo, zeg maar, ik heb vorige week ook laten zien, Neo die uitbarsting kreeg, die kracht kreeg van binnen, die uitkomt, is liefde altijd de bron. De liefde is de bron waardoor mensen boos worden. Dus er is iets dat heet een soort heilige, ik noem het heilige woede, omdat het oprechte woede is. Die komt uit de liefde en niet uit kwaad, om kwaad te doen. Maar doe wat jij wilt betekent niet doen wat je wil. Zoals heel veel mensen op zo'n satanische wijze interpreteert. Want hier, goedenavond Warida, hoe gaat het? Hier gebruikt Crowley hoofdletter W. En hoofdletter W is eigenlijk de wil van de creator. Daar gaat het eigenlijk om. Dus doe de wil van de creator. Dat is de hele wet. Wat is de wet? Natuurwetten. Dat is de hele wet. Ja? Liefde is de wet, dus hij zet liefde en natuurwet als één. Natuurlijk hogere type liefde. Niet de seksuele liefde gedachte die wij hebben als mensen. De hogere liefde is die wetten. Dus als jij echt liefde wil uiten, is om jouw gedrag te harmoniseren met deze wetten. Ja? Dus die liefde praat hij over. Die liefde is de wet. Ja? De natuurwetten. En dan zegt hij ook, liefde, kleine letter L, onder wil. Dus onze liefde onder de wil van de Vader. Ook. Ja? Dus liefde moet onder de wil van de Vader moet hij dan, zeg maar, hoe noem je dat? Functioneren. Zo ga je zien ook, jouw wilskracht, de wilskracht om dingen te doen, moet altijd met liefde worden gefueled. Dat is het woord dat ik zoek. Dus met die kracht moet dat uitgevoerd worden, met liefde. Dus niet vergeten. Dus ik vond het een hele leuke quote. Nogmaals, leerbaarheid. Ik zoek niet mensen die rigide twijfels hebben, want dan je gelooft niks, je gaat niks zoeken en wat jij denkt, dat is dan goud waard en jij bent zo geweldig slim. Dus rigide twijfels heeft geen zin, ga iets anders doen.
Of als je naïef bent of goedgelovig, heeft ook geen zin. Ga iets anders. Dit is het probleem. Dit waren we toen we de Tweede Wereldoorlog hebben gewonnen. Ja? Of toen de Tweede Wereldoorlog door de mensheid is gewonnen. Ja? Mensen hebben in hun goedgelovigheid en hun comfortzone zijn ze gaan zitten en niks doen. En daarom zitten we nu hier op dit moment. Want die slechte mensen van vroeger, uit Duitsland, die zijn niet weg hoor. Jij denkt misschien dat ze weg zijn, maar ze zijn niet weg. Want ze hadden nooit de intentie gehad om hun macht zomaar weg te geven. Ja? Het enige wat ze hebben gedaan is het systeem veranderd, in een ander jasje gestopt en dan vervolgens dezelfde bullshit aan jou hebben verteld. Zo begint de vierde film ook. Ja, we eten die stront, we houden van die stront, we baden in die stront, we geloven die stront. Ja, het is hetzelfde, niks is veranderd. Ja? Dus je moet de leerbaarheid, je moet gezonde twijfels hebben en een open geest hebben om iets nieuws te leren. Of tenminste om te zeggen van je gaat zelf zoeken. Ja, want dat is het eigenlijk. We gaan deel 2 doen vandaag van Matrix de film nummer 4. Vorige week hebben we de eerste gedaan. En vandaag gaan we deel 2 doen, want de film is lang, het is 2,5 uur. Dus ik moet het wel door 2 delen. En daarna, volgende week, komt Marja. Die komt dan, zeg maar, ons vertellen over je goddelijkheid in het vlees. Gaan we daarover hebben. En we gaan praten over, met Nikki Rooyer, gaan we praten over de programmering eigenlijk, het programma. En tegenover de echte evolutie. Want we moeten een echte evolutie nu gaan boeken. En het kan niet anders. Als we dat willen, hebben we geen keuze om alleen maar moreel te zijn. We moeten dan onze gedrag automatisch aanpassen. Daarom ben ik ook zo van, niet alleen maar verzekerd, maar er is geen andere optie. We kunnen wel met alles tot ideeën komen, maar als het niet in de waarheid zit en als het niet volgens de natuurwet is, je kan het maar gewoon scheuren en weggooien. Want het is misschien een voorlopige oplossing, maar dan naar gemate de tijd voorbij gaat, dan zul je zien dat de creator zelf of de universum zelf jou gaat duwen en zeggen van, maar dit is niet de bedoeling. Dit is niet de bedoeling. Dus dan krijg je dan problemen met die oplossing. Ja, en dat is dan wat je ook ziet met onze structuren in de samenleving. Ja? Omdat ze niet gebaseerd zijn in waarheid, in de creators ideeën, de wil van de creator. Wat is dan de wil van de creator? Heel veel mensen vragen me dat. Wat is de wil van de creator? Nou, het is niet zo moeilijk om erachter te komen. De wil van de creator is de creatie. Want dat is wat hij dan heeft gewild, daarom heeft hij het gemaakt. Ja? Dus het is niet zo moeilijk. Dus de creatie is een wil. Dus wat moeten wij doen? Onze gedrag met de creatie in lijn brengen. Dus dat betekent, we gaan hem niet kapot maken. We gaan dingen niet doden, bij wijze van spreken. We gaan zo goed mogelijk voor zorgen dat we kunnen. En zo goed mogelijk voor zorgen doen wij nu niet. Nu zijn wij in het idee van, we kunnen alles consumeren wat we willen, want wij zijn de baas van de creatie. En dat is een hele satanische gedachtegang. Heel veel mensen, christenen inclusief, ja, hebben een satanische gedachtegang. Ja? En ik hamer op de christenen omdat ik zelf uit die hoek kom. Voor degene die me kent, vanaf 15e jaar ben ik in die sfeer ben ik gaan mezelf begeven. Ik heb alles gedaan die de christenen hebben gedaan in de kerk, elke zondag naar de kerk, al die dingen heb ik het allemaal gedaan. Ja, dus als ik praat over dat, dan weet ik waarover ik het heb. En heel vaak zit ik ook aan tafel met pastoren. Dus ik weet ook hoe pastoren denken. Dus, en mijn coaches, dat is ook nog het grappige van het verhaal, de meeste van mijn coaches waren satanisten. Dus ik weet van beide kanten hoe het werkt. En het is, geen van beide is de oplossing. Oké? Geen van beide is de oplossing. Oké, dus dan gaan we. Dit zijn de 4 films voor degenen die het nog niet hebben gezien. Spoiler alert, als je die film niet hebt gezien, dan ga je wel dingen zeggen en bespreken die dat hele plot van de film zal verklappen. Dus als je dat niet wil, nog niet kijken, ga eerst de film kijken en dan terugkomen. Het gaat allemaal over een allegorie, mensen. Een allegorie is een verhaal, een gedicht of een afbeelding die kan worden geïnterpreteerd om de verborgen betekenis te onthullen. Meestal een morele en een politieke. Het is allebei, alle Matrix-film, maar het is vooral een morele allegorie. Ja? Dus het is het verhaal, zoals ik het elke keer heb verteld, het verhaal van de Christus. Ja? Dus de eerste film gaat over wat is de Matrix. Ja? Het is controle van de perceptie, gedachtegang.
Ja, en waarom in de matrix? Omdat we causaliteit niet begrijpen. Dat is een van de natuurwetten. Causaliteit, oorzaak en gevolg is dat. Ja. Heel vaak komt het gevolg niet direct achterna. En dat is ook de reden waarom mensen heel vaak twee dingen niet met elkaar linken. Dus hun gedrag met het gevolg. Ja, dus heel vaak veroorzaken we dingen en we weten niet eens dat we het hebben veroorzaakt. Ja, omdat het gevolg komt zeggen, ik ben toch een goede mens? Nou, blijkbaar niet. Ja, dus hou dat in de gaten. Dus als alle pijn en lijden die je in je leven hebt, wat was de oorzaak daarvan? Want heel vaak, en mensen die gaan mij schuin kijken en boos aankijken als ik dit zeg, heel vaak komt het door jezelf. Ja? Door je eigen acties. Ja? Dus laten we even kijken. En dan de derde film gaat over hoe komen we uit de matrix. Door persistent de juiste gedrag te vertonen. Juist gedrag is met de natuurwet handelen. Ja? En hoe moet je handelen? Dat heb ik ook een beetje gezegd. Maar samengevat is het namelijk dit. Doe ik pijn of doe ik kwaad aan een ander wezen? Start daarmee. Doe ik dat op dit moment? Doe ik dat by proxy? Wat ik dan by proxy noem is bijvoorbeeld, een ander doet het en jij neemt deel van het geheel. Voorbeeld. Heel veel mensen die gaan niet slachten bijvoorbeeld. Die zijn geen slager. Maar ze eten vlees. Dus ze nemen deel van dat geslacht. Van dat pijn doen. Aan een dier. In dit geval. En ik praat niet over, want iedereen moet voor zichzelf op een gegeven moment weten. Maar ik moet wel vertellen, anders doe ik je een disservice. Ja, ik moet wel vertellen dat hoe meer je dit gaat begrijpen, hoe meer je toch wel richting de groente gaat. Want jij wil dan zeg maar zoveel mogelijk jouw deel doen om deel te zijn van het systeem. Want dat is wat we willen van de Vader. Ja, dus hoe komen we eruit? Persistent het juiste gedrag vertonen. En hier gaan we vandaag erover hebben. Wie ben je en wat is je doel? In principe in deel 1 hebben we al die antwoord gekregen. Want op het moment dat Morpheus wakker is geworden, hij zegt, ik ben Morpheus en ik zoek Neo. Dus wie ben je? Je bent Morpheus. Morpheus is, zo direct laat ik je zien, die vertegenwoordigt intellect. Basically consciousness. Ja? En dat ben je. Ja? Dat is je echte ikke. Niet je lichaam. Je lichaam is een avatar. Of ik noem dat voor de kinderen, zeg ik altijd, het is je Iron Man pak. Ja? Dus het is niet je ikke. Het is niet dat ben je echt niet. Ja? Je naam die je ziet ook, dat ben jij ook niet. Ja? De naam is een referentie naar je ikke. Ja? Je bent, in de essentie ben je consciousness, ben je bewustzijn. Ja? En je hebt een lichaam om de 3D-wereld, de wereld waarin we leven, te ervaren. Ja? Als bewustzijn. En je hebt ook de ziel. Ja, dat is ook waar wij vanuit kunnen putten. Het liefde kunnen putten, het kracht kunnen putten daaruit. Ja? Dus en wat is je doel? Ik moet Neo zoeken. Neo is dan de Christus bewustzijn. Dat is je doel. Ja? Ik zeg het vanaf nu al. Ja? En die doel is voor iedereen. Voor iedereen. Dus uit andere woorden, we moeten stoppen dieren te zijn. We hebben een dierlijke deel van ons. Dat is wat we bedoelen met de 666. Ja? Dat is je dierlijke staat. Je denken, je hart en je acties zijn in een staat van 666. Dat betekent niet compleet. En we moeten naar 777. Ja? De Christusbewustzijn is 777. Dus je denken is in harmonie met de universum, dus ook met de natuurwetten. Je hart is ook in harmonie daarmee. En automatisch je acties is in harmonie mee. Dus dat is het. Ja? Dus ik had het hier over dat de 3 films niet zo populair zijn. Dus we gaan hierover hebben vandaag. Dit is deel 2. Oké. Dus niet vergeten. Morpheus betegenwoordigt gedachte, intelligentie, kennis, begrip, waarheid. Trinity betegenwoordigt emotie, hart, medeleven, liefde. Het is het heilige vrouwelijke kracht, dat zeg ik altijd. En Neo is dan moed, actie, geweten, vrijheid. Het is het heilig masculine kracht. Het is de kracht waar met liefde uitvoeringen in de wereld
je gaat zien, hè, de New Age, dat is ook een agenda geweest van de donkere occultisten. De New Age komt altijd met de agenda van passiviteit. Ja? Ze gaan twee dingen heel vaak aanvallen. Ze gaan altijd de vrouwelijke kracht aanvallen of gaan ze de mannelijke kracht aanvallen. De mannelijke kracht is de kracht van actie. Ja? En heel vaak zie je mensen die in religieuze setting zitten, ja, op alle soorten niveaus, ook van bijvoorbeeld de regering. Regering is ook een religie trouwens. Heel veel mensen begrijpen dat nog steeds niet, maar ik ga het blijven zeggen. Regering is een religie, omdat je moet geloven dat ze het allemaal gaan fixen voor je. En op het moment dat je geloof gaat hebben als de basis van jouw gedrag, ja, in dit geval, is het een soort religie. Ja? Dus je gelooft dat ze dat allemaal gaan. Ik zeg altijd, je hoeft niet te geloven. Je moet één keer geloven in je leven. Eén keer. En dat geloof is dat waarheid jou verder gaat brengen. That's it. Dat is de enige geloof die je moet hebben. En dan, hoe meer je dan de waarheid zoekt, hoe meer je gaat krijgen ook. Want de waarheid gaat zorgen dat je hem... Dat is wat Jezus zegt ook. Wie klopt, zal opengemaakt voor hem worden. Ja? Dus de actie wordt doodgemaakt, heel vaak. Heel vaak. Dus je zet dan jouw verantwoordelijkheid in handen van iemand anders. Dat kan niet. Het bestaat niet. De universum accepteert dat niet eens. En dan of gaat de emotie, dat is dan de reden ook dat vrouwen die problemen krijgen. Ze kunnen geen man krijgen. Ze zijn ook heel vaak geïndoctrineerd. Ze zijn heel materialistisch. Ja? In het algemeen, is het niet dat iedereen zo is. In het algemeen, als je naar de date gaat bijvoorbeeld, het eerste wat ze vragen is, wat doe je voor werk? Dus dan onbewust. Misschien hebben ze goede bedoelingen, maar het is de programmering die aan het praten is. Ja? In plaats van zeggen van, hoe moreel ben je? Ben je een morele man? Ja? Wat denk je dat goed en kwaad is? Dat is de vragen die je aan de man moet stellen. En niet, hoeveel verdien je? Ja? Dus de vragen, en dan ga je zien hoe snel we dan richting vrijheid komen. Ja? Dus in deels zeg ik hiermee ook dat de vrouw, als de vrouw moreel wordt en dit belangrijk gaat vinden, en ik zeg, en het is niet alleen de vrouwen zijn verantwoordelijkheid, dus begrijp me niet verkeerd, maar als wij een push willen hebben, dat het snel gebeurt, want de vrouw gaat de man gewoon vertellen van, nou, als je niet moreel bent, dan wil ik niks met jou te maken. En als die man echt jou leuk vindt, 10 keer raden wat gaat gebeuren. Dat is de reden waarom ze gaan werken. Omdat ze jou een plezier willen doen. Ja? Want als je mij vraagt, ik bedoel, heel veel mannen zullen niet te veel werk op zich willen hebben. Ze willen net genoeg werken om hun leven lekker en gezellig te maken. Ja? Maar goed. En dat is dan de emotionele gedeelte die ik dan heb. Die erover heb. Dus we zijn gebleven. Ja? We eindigen vorige keer waar Neo, zeg maar, met zijn bemanning naar de city van Io gaat. Niet vergeten, IO betekent input-output. Ja? En dat heeft te maken met verbinding. Dus naast het feit dat het gaat hier over gedachten, dus je memories, dus zeg maar je gedachten. Ja? Naast het feit dat het gaat over wie je bent en wat is je doel, heeft het ook te maken met connectie. Oké? Dus de connectie, een connectie die echt is. Heel vaak, daar gaat het ook om. Dus input-output. Het heeft ook te maken met wat je erin stopt, is hetgene wat eruit komt. Ja? Dus als jij troep inzet, dan kan je niet verwachten dat je lichaam geweldige dingen gaat geven aan jou. Het is garbage in, garbage out principe. Ook met je lichaam. Ja? In terminologieën van informatie die je inneemt. In terminologieën van voeding die je in je neemt. Ja? Daarom is deze dingen belangrijk. Ja? Dus het is de echte verbinding. Daar zijn we geëindigd. En dat is dan, zeg maar, dan zie je dan de landingspad. Waar ze dan Niobe gingen ontmoeten. En dit is degene die in de derde film, volgens mij Niobe, hier ziet ze een beetje ouder uit, heeft ze dan, zeg maar, tegen orders in, heeft ze haar schip Logos aan Neo geleend. Om naar de machinestad te gaan. Misschien ben je dat vergeten, maar zij was het. En nogmaals, Logos die verwijst natuurlijk naar de Bijbelse allegorie van het woord. Ja, in het begin was het woord, in het begin was Logos en Logos was God en God was met Logos. Dat verwijst het naar. Ja, dus
nog een verwijzing naar een christelijke allegorie. Ja, maar ze is hier natuurlijk heel erg overstuurd dat Bugs, want het was van deel 1 hebben we het gehad over Bugs, dat Bugs Neo zonder haar toestemming naar IO heeft gebracht. Ja? Dus ze is niet blij. Ze is zelfs bang. Ja? Want ze weet dat als Neo daar is, dat de machines daar Neo komt halen. Daarom is ze bang. Ze is bang ook voor oorlog. Ja? Dus hier zie je dan zeg maar de bemanning van Bugs helemaal eigenlijk disciplineren. Dan zie je dat hier. Maar dit gesprek is interessant, want ik wil dit eventjes... En trouwens, ik zal in de loop van de periode een aantal van die gesprekken echt benoemen, oplezen zelfs. Omdat in het gesprek heel vaak, het is in de dialoog waar de kennis zit. Dus heel vaak kijken mensen naar de special effects, naar de mooie grafische dingen, maar het is in de gesprek. En heel vaak spreken ze ook heel snel. Dus dat is ook iets dat... Dus ik heb frame by frame rustig naar de hele film gegaan om dit voor jullie zeg maar samen te stellen en ook uit te leggen nu. Dus geef mij een beetje geduld met mij en dan komt het allemaal goed, ja? Dus het is het eerste gesprek met Neo en Niobe zegt, het is zo gemakkelijk om te vergeten hoeveel lawaai de Matrix tegen je hoofd botst. Totdat je de stekker uit de stopcontact haalt. Ja? Dit vertegenwoordigt het constante bombardement van leugens en valse informatie van de media. Dus we krijgen continu stront naar ons toegegooid. Het begint nu alweer met de COVID-maatregelen. Je hoort al geluiden komen. Ze zijn alweer bezig. Ja? Het gaat niet stoppen totdat wij als allemaal zeggen van, het is nu klaar. We gaan niet meer... Want het is één ding wat je moet zeggen. Nee, dat is het woord. Het is in de tradities, in de mystieke tradities, en ik praat hier over een vrijmetselaar. Als je op de 33ste graad zit, dat is een hele hoge graad. Je moet je voorstellen, je begint volgens mij bij 1 of zelfs bij 0. Ja? Als je op 33 niveau, op de 33ste graad zit, dan gaan ze je een woord leren. En dat woord is nee. Ja? En je bent misschien 20 jaar, 30 jaar lid van zo'n instituut. En sommige mensen zeggen van Glenn, dat wist ik niet eens. Maar dat is, een van die woorden is nee. Nee, ik ga het niet doen. Jij bezit me niet. Jij gaat niet over, het is mijn lichaam. Jij bepaalt niet daarover. Nee, dat is heel simpel. Ik ga het niet gehoorzamen. Dat is het. Mijn gedrag is volgens natuurwet. De kosmos of God, noem maar wat je wil. Er is een natuurlijke bescherming hieraan verbonden. Ja. En al kost het me mijn leven. Nee. Nee. Ja. Het is een hele simpel woord. Ja. Die iedereen mag zeggen. Ten alle tijden. Nee. Ja. Dus dat is het probleem. Ze bombarderen jouw hoofd met troep. Troep. Ja. En dan zegt hij, wanneer dit wordt verwijderd, zal de stilte iemand in staat stellen om te denken ook trouwens. Dus we moeten kunnen nadenken. En als het continu die troep in ons hoofd wordt gebombardeerd, dan kan je niet nadenken. Dus dan vervolgt Niobe. Iets anders maakt ook zo'n soort lawaai. Net als de Matrix. Oorlog. Dus die zie je hier ook. Ze is natuurlijk getraumatiseerd van de oorlog in de derde film. Ja? En wil niets met oorlog te maken hebben. Dit is precies wat de Europeanen in het algemeen bang voor zijn. Voor derde wereldoorlog. Daarom zijn heel veel mensen die geloven en die willen liever doen wat die tiranen willen dat je doet, dan zeggen van nee, we gaan niet doen wat jij zegt. Want ik ben niet jouw eigendom en ik hoef jou niks te betalen en ik heb jou niks schuldig. Ik ben je niks schuldig. Sinds wanneer ben ik je iets schuldig? Ja? En het is ook niet van ja, we gaan samen. Nee, want we gaan niet samen deze samenleving buiten waarheid samen iets doen buiten waarheid. Niks samen iets doen buiten waarheid. Waarheid is in het midden en dan krijg je in ieder geval mijn support. Ja?
mijn medeleven en mijn waarheid moet eerst zijn. En waarheid is iets dat je kan, je kan het zeg maar ontdekken. Het is niet iets dat vaag is en verstopt is en met religie. Dat is niet zo. Dat is wat ze jou hebben verteld dat het zo is. En ik heb het uitgebreid in de eerste seizoen helemaal behandeld. Ja? Dus Niobe wil haar comfortabele wereld zijn. Ja? Ja? En ondertussen zitten miljoenen zielen, ja, vast in de matrix en doet ze niets om te helpen. Niks. Praat niet. Ze wil gewoon in haar eigen wereldje daar. Ayo vertegenwoordigt de mensen die wakker zijn geworden. En die zeggen maar, weet je wat? Ik kan niet tegen deze troep. Dus ik ga mezelf ergens in de bos mijn eigen leventje, mijn eigen wereldje maken. Ja, wat gaat gebeuren? Ze komen met tanks jullie ophalen hoor. Don't worry. Want die immoraliteit is niet de wereld uit als jij in de bos gaat wonen hoor. Ja? Het zijn dingen ook die ik ook heb overwogen trouwens. Om gewoon weg te gaan, maar het werkt niet zo. Dus hoe meer ik wakker werd, hoe meer ik zag van, hé, wacht even. Als ik dat doe, dan komen ze dan met de tanks en dat jou lastig vallen. Dat doen ze toch al met Indianen en dat soort dingen in Zuid-Amerika. Dus dat heb ik ook allemaal meegemaakt. Ja? Dus velen van ons zijn Niobe ook. Dus vervolgens te zeggen dat je ons hebt gered, zegt Niobe tegen Neo. Ik geloof het niet. Ik schaam me er nu voor. Mijn pessimisme, ja, dat ik niet kan geloven dat de wereld zonder oorlog mogelijk is. Dat heb je mij en ons allemaal gegeven. Dus ze verwijst naar het feit dat Neo een opoffering heeft gemaakt om vrede te brengen bij Sion. Ja? Niet bij Io, bij Sion. Ja? Het is een geschenk dat blijft vruchten afwerpen. Ja? En ze vervolgens Sion staat vast in het verleden. Staat vast in oorlog. Vast in een eigen matrix. Ze geloven dat het eerder wij of zij zijn. Deze stad, dus Io, is door ons en zij gebouwd. Dus ze verwijst naar het feit dat de machines nu ook deel maakten om Io succesvolle stad te maken. Dat heeft ze daarover hier. Ja, maar zo zie je ook. Hier zie je haar lopen met Neo waar ze voedsel verbouwen. Want dit hadden ze vroeger niet. Ja, ze hadden een aantal codes van de matrix gepakt. Dat is het mooie van het verhaal. Ze gingen in de matrix codes zoeken. En ze hebben door deze nieuwe technologie, die Morpheus, die exoparticle, zeg maar, lichaam, laten ze een aantal van deze programma's in de echte wereld komen om te helpen ook een soort van boerderij te bouwen. En dat halen ze dan, zeg maar, codes van de matrix om bijvoorbeeld arbeid te maken, waar ze dan daarvoor niet hadden. Ja, dus ze gingen hier biologische voedsel creëren. Dit is Freya. Ze stelde Freya voor. En dit is ook, zeg maar, dit is wat ook Morpheus heeft, zo'n lichaam. Exoparticle body, kind of magnetische lichaam die ze hebben. Dus iets nieuws in de Matrix. Ja? Ze liet hem, zeg maar, Neo met trots laten zien wat ze hebben bereikt hier. Ja, ze zijn nu in staat om arbeid te telen. Ja, dus dit zijn echt de mensen die in de bos ingaan en denken van, oh, we kunnen lekker ons ding doen hier. Zolang hun kleine wereld veilig is, naar de hel met de rest. Ja, en zo werkt het niet. Zo werkt het niet. Ja, helaas, want anders zou ik het ook hebben gedaan, maar het werkt niet zo. Ja, helaas. Dus het is vrijheid is de inspanning van ons allemaal. En het vraagt echt de inspanning van ons allemaal. En op het moment dat er 50%, 51% is een nummer. Op het moment dat 51% de gedachtegang hebben van eigen verantwoordelijkheid, 51%, dan gaan we richting vrijheid. Dan beginnen die kant op te gaan. Ja? Meer en meer en meer en meer. Ja? Dus we moeten de meerderheid bereiken. De 51 is een heel bekende nummer in het occulte. Ja? Dat is 51, 5-1. Dat is dan ook de Walpurgisnacht. Dat is dan 1 mei. Dat is ook de dag van de arbeid, dat soort dingen. Is een satanische holiday, by the way. Ik ga tussen seizoen 2 en 3 heb ik net besloten om 2 vooropgenomen episodes uit te brengen. En ik ga over het occultisme in het algemeen, alle tradities ga ik bespreken. Die gaat meer dan 1 uur duren, zeker weten. Ja? En ik ga 2 doen, deel 1 en deel 2. En ik ga rustig iedereen uitleggen, dus dan kunnen jullie ook, iedereen kan, zeg maar, op zijn gemak het kijken. Het gaat wel
Ik ga heel diep in bepaalde dingen, dus de informatie hiervoor is belangrijk, sowieso. Dus Neo vraagt natuurlijk, wat is er met Sion gebeurd? En Niobe antwoorden, alle problemen zijn begonnen in de machinewereld. Ja? Elektriciteitscentrales konden niet genoeg energie produceren, omdat Trinity en Neo niet meer in de matrix zaten. Ja? Dus die zijn wakker geworden. Dus hoe meer mensen wakker worden, hoe zwakker ze worden. Dat is dan eigenlijk de boodschap. Ja? En dan zegt Niobe, niets ademt meer geweld dan schaarste. Voor het eerst zagen we machines met elkaar ten strijde gaan. Hier zie je ze met elkaar vechten. Hier zie je ze met elkaar vechten. Farida die heeft een popcorn. Hier zie je ze met elkaar vechten. En we kregen bericht van het orakel over een nieuwe macht die opkwam. En dat is de laatste keer dat we over haar horen. Nou, dit verwijst naar de nieuwe analist. Ja? Oracle en het architect van de trilogie, die zijn verwijderd, zijn gedelete, zijn verwijderd. Want het zijn programma's die niet meer nodig zijn. En nu is de analist die we al hebben zeg maar, kennis mee hebben gemaakt, die ging dan zeg maar, die is dan zeg maar de nieuwe macht die naar voren komt. Ja, het is leuk hoor. Een beetje popcorn. Dat doet Rita ook volgens mij. Even een popcorn erbij halen. Ja, dus dit is na het beleg werd Morpheus unaniem zeg maar, gekozen tot hoger voorzitter van de Raad van de Staat Sion. Dat is dan het gesprek van Niobe, want Neo die vraagt natuurlijk wat is met Sion gebeurd. Ja? Dus Morpheus is een soort van voorzitter van de Raad geworden. Ja? Met geruchten over de nieuwe macht die opkwam. Ja, dat klopt. Ja. Heel veel plezier, Farida. Heel veel plezier. Want Morpheus negeerde eigenlijk de waarschuwingen van de nieuwe macht. Omdat Morpheus dacht dat de afspraak die de machinewereld met Neo heeft gemaakt, eeuwig was. Ja? Maar zodra de energievoorzieningen van de machinewereld beïnvloeden, ja, omdat er niet genoeg energie meer is, ja, dan konden de machines hun afspraak niet meer zeg maar toestaan, niet meer volhouden. Ja, hij was er zeker van dat wat Neo heeft gedaan, dat is dan Niobe die zegt dat Morpheus zeker was dat wat Neo heeft gedaan niet ongedaan kon worden. Al deze mensen zijn nooit gestopt met in wonderen te geloven en in jou te geloven. Nou, als ik dit hoor, dit is precies de Jezus, als Jezus zelf is gekomen en een impact heeft gedaan in de wereld. Ja, ik ben niet echt zo van de Jezus is gekomen op de wereld. Ook al is dat zo geweest, prima. Ja, maar het probleem is dat mensen zijn gaan geloven in andere mensen, in de Jezusfiguur. En in wonderen en dat soort dingen. In plaats van te zeggen van wacht even, het heeft te maken met mijn gedrag. Dus je kan zeggen wat je wil. Er zijn heel veel leerkrachten geweest hiervoor. Ja? Goeroes en noem maar wat. Ja, met Boeddha en Jezus en al die. Als ze fictief waren, ja of nee. Dat doet het nu even niet toe. Het punt is dat, wat is er veranderd? We zijn nog steeds in slavernij. Ja, dus welke zin heeft het om te geloven in iets? We zijn nog steeds in slavernij en het gaat niet veranderen als wij ons gedrag niet aanpassen. Maar geloof me, als ik koning zou zijn, dan zou ik zeggen, ruim je troep eerst op en dan kom ik regeren. Als ik dan überhaupt geloof in Jezus, geloof me, dat is dan hetgene wat hij gaat denken. Ja, en het heeft ook te maken met het comfort. Na de Tweede Wereldoorlog zijn we allemaal in onze comfort gaan zitten. En de donkere machten hebben gewoon weer de macht gepakt. En jou de strontverhaal vertelt dat je vrij bent, dat je niet bent. Ja? Want op het moment dat je niet in staat bent om zelf te bepalen wat je wel of niet doet, ja, dan ben je niet vrij. Je kan wel vrijwillig, dat is wat anders, vrijwillig kan je zeggen van, ik doe wel mee met deze, maar ik doe hiermee niet mee. Zolang je andere mensen niet kwaad doet. Dat is het. Dat is heel simpel. Het is niet zo moeilijk. Ja? En het heeft puur te maken met dwanggedrag, dwangacties. En Neo zegt, Trinity leeft nog. En Niobe zegt, waarom denk je dat ze een Trinity hebben laten leven? En dan verantwoordt Neo, ik weet het niet, maar als er een kans is dat ik haar kan bevrijden, moet ik proberen, obviously. Neo is natuurlijk, die volgt zijn hart.
Ja? Niobe's angst die sluipt weer in. Want op het moment dat Neo zegt van ja, ik ga Trinity zoeken, wordt Niobe weer bang. Ja? Ze wil niet dat dat gebeurt eigenlijk. En ze zegt, wil je proberen Trinity te redden, zelfs als dat betekent dat je de stad Io in gevaar brengt? Ja? Wat er met Zion gebeurt, laat ik niet gebeuren met Io. Dat is wat Niobe zegt tegen Neo. Nou, dit is iets precies wat er nu ook aan gaande is. En je gaat zien ook dat al die verwijzingen die je hier krijgt, heeft ook te maken met de pandemie. Ik noem het plandemie, niet pandemie, plandemie. Ja? En je ziet ook hier dat het weer overal clues achtergelaten wordt hierover. Ja? Want ze zegt van, ik ben bang, dus niet Neo, Niobe is bang. Dus omdat ik bang ben, mag jij het niet doen. Ja? Mag jij niks doen. En dan wat heeft hij gedaan met Neo? Je ziet hier. Ja, ze zetten Neo in een soort wachtkamer. Maar als je goed kijkt, ik weet niet of je goed kan kijken. Ja, eigenlijk, als je naar de deur kijkt, ja, begrijp dat het een quarantaineruimte is. Ja? High risk of infection. Je ziet dat? Als het goed is, kan je dat lezen. In het midden van de deur daar. Ja? Het is niet zomaar erin gezet, mensen. Ja? Het is een verwijzing naar de pandemie. Weer. Lockdowns. Ze gaan lockdown. Op het moment dat liefde gezocht wordt, lockdown. Geen connectie. Niks. Lockdown. Shepard is die kerel die daar achter Neo. Die heeft Neo dan zeg maar naar zijn lockdownkamer gestuurd. Ja? En dan zegt Shepard tegen Neo, mensen praten veel over vroeger. Ze hadden het over jou en de virusagent Smith. Alles was eenvoudiger, zegt hij. Iedereen wilde vrij zijn. Hij verwijst naar de jaren 80 volgens mij, wanneer er een beweging was, totdat er weer technologie is gekomen en mensen hebben zeg maar opeens weer de renaissance periode zeg maar allemaal weer vergeten. En men is dan gaan focussen op technologie. Dus, en hij zegt van, mensen van vroeger wouden allemaal vrij zijn. Ja, alles was eenvoudig, iedereen wilde vrij zijn. Het is nu anders. Het lijkt erop dat mensen gaven het op. En het is een verwijzing van onze huidige staat. Onze huidige situatie. Mensen willen het niet meer. Ja? Dit is ook, zeg maar, wat eigenlijk hier ook gezegd wordt, is dat de vrijheidsgemeenschap, dus de mensen die vroeger gingen vechten voor vrijheid en gelijkheid en al die dingen, die begrepen niet de echte prijs van verandering. Verandering kan alleen maar plaatsnemen als jij het begrijpt. Je moet begrijpen. Dat is het. Dat is het enige. Bewustzijn is de tool, is de gereedschap om mensen te laten begrijpen. Dat is het. Dat is alles. Ja? Dus daarom doe ik dit ook. Want er is geen andere keuze ook dan dit op deze manier te doen. Want anders zou ik mensen gaan dwingen en dat ga ik niet doen. Dat ga ik nooit doen, want die gedrag ga ik niet, is niet mijn ding. Ik ga niemand dwingen om niks te gaan. Daarom zeg ik ook, geloof me ook niet. Ga zelf voor jezelf zoeken. Ja? Ik maak een aantal dingen makkelijker voor jullie, maar ga zelf zoeken, alsjeblieft. Ja? Ze begrijpen natuurlijk de natuurwetten. Heel veel van die vrijheidsgemeenschap begrijpen natuurwetten niet. Dat is de reden waarom ze continu falen. Je begrijpt natuurwet niet. En laat staan het occulte. Ja? Het occulte moet je gaan begrijpen. Daarom ga ik ook een speciale programma maken alleen over het occulte. En ik ga het uitleggen zodat mensen het kunnen begrijpen once and for all. Je moet het begrijpen, want anders ga je geen verandering brengen. Alle veranderingen die lijken verandering te zijn, is alleen maar voorlopig. Want dan komen de volgende generatie die niet begrijpen, die ook Mongolen zijn. En dan gaan het allemaal weer terugdraaien. Ja? Dus daarom zijn we, dus nu zijn we hier weer in slavernij, kan je zeggen. Ja? Hier komt Morpheus verschenen op de balkon. Terwijl Neo daar in de cel zat, kwam Morpheus Neo bezoeken. En die zegt, de bemanning staat klaar om te wachten totdat jij een keuze maakt tegen Neo. Om hier te blijven of te ontsnappen en Trinity te gaan halen. Opnieuw een illusionaire keuze. Het is geen keuze. Natuurlijk ga ik mijn liefde van mijn leven halen. Ga ik er niet eens 2 keer over nadenken. Ja? Het is niet eens een keuze. En deze dynamiek krijg je continu ook in deze film. De dynamiek van een keuze die logisch is. En of een keuze die
wat ik noem dan, wat er dan de Hegeliaanse dialectiek wordt genoemd. Dit is een valse keuze, dat zocht ik. Dus hier zie je de schip klaar om Neo, zeg maar, erop te zetten. En hier zie je Niobe en Freya, die hebben een gesprek, waarschijnlijk zijn ze dan partners hier. En Freya zegt, ik weet dat je het vreselijk vond om Neo op te sluiten. Dus Freya zegt tegen Niobe, net zoals ik weet dat het een deel van je opgelucht is dat hij er niet meer is. Ja? Dus in haar hart wou ze natuurlijk Neo niet opsluiten. Even kijken. Maar het is, dus ze wilde Neo niet opsluiten, maar ze wilde ook niet dat de machines naar de IO kwam eigenlijk. Ja, dit vertegenwoordigt ook haar lafheid ook. Hè? En ze geeft het toe zelfs. Want ze zegt, we hebben te hard gewerkt om IO veilig te houden. Dit maakt me bang, zegt ze. Ja, dus ze geeft het toe dat ze bang is. Ze moet eigenlijk haar moed herleven en haar missie herinneren. Ja, haar missie, bewustzijn moet omhoog. Vrijheid eerst. Absolute vrijheid eerst. Dan de rest. Ja? Zelfs dan feestvieren. En ik zeg niet dat je niet eventjes gelukkig mag zijn en een beetje feesten kan vieren. Maar je moet op de bewustzijnsniveau komen dat als één persoon, ja, pijn en lijdt, wij allemaal lijden en hebben pijn. Eén persoon. En geloof me, er is meer dan één persoon op deze aardbol die pijn en lijden. Meer dan één. Dus op het moment dat wij met deze gedachtegang, dan gaan we ervoor zorgen dat iedereen blij is. En het is mogelijk. We moeten moreel zijn. Dat is de formule. Dat is de formule. Het is niet zo, het is niet rocket science wat ik doe. Ja, dus aan boord van het schip, ze zijn nu natuurlijk ontsnapt. Ze hebben Neo meegenomen. En aan boord van het schip van Bugs, ja, zoeken ze daarnaar, ja. En dan kijk je dat is weer een kruis, een Christuskruis, ja, de christelijke kruis. Daar is het weer. Weer een verwijzing naar het Christusverhaal. Dus het verhaal wordt keer op keer verteld, totdat je het begrijpt. Keer op keer verteld. Dat jij degene moet zijn. Daarom is de kruis, Trinity en de kruis, Neo ook. Want ze vragen Neo daarna van, hoe zag ik uit toen ik, Neo vroeg de crew, hoe zag ik uit toen jullie mij hebben gevonden? Zeg hetzelfde. Ja? Ja, Farida zegt van, ik begrijp het niet helemaal, Glenn. Dat als één persoon lijdt, we allemaal lijden. Is dat omdat wij met elkaar verbonden zijn? Ja. Je moet ons zien als een lichaam. Je moet ons zien als een lichaam. Dus als de oog pijn heeft, het hele lichaam is zoiets van, ik wil de pijn niet hebben. Dit is hoe, in deze bewustzijn moeten we verder. Dat is ook wat evolutie gaat triggeren. Ja? Omdat we moeten gaan begrijpen dat het een lichaam is. En dat wij deel maken van de planeet. En de planeet van de sterrenstelsel. De sterrenstelsel van het universum. En dan zo ga je verder omhoog. Ja? Dus het heeft te maken, er is ook een hermetische gezegde. Wat er boven is ook beneden. Wat er binnen is ook buiten. Ja? Dus dit is het concept van wat er boven is ook beneden. Want wij zijn allemaal, we vormen deel van een systeem eigenlijk zelfs. Ja? Een systeem. Het is een gesloten systeem ook. En als een van de deel van die systeem ziek is, dan probeert het hele lichaam, zeg maar, dat stukje te helpen. Het hele lichaam. En dat is ook de reden wat je dan in het verhaal van de Christusfiguur, wanneer Jezus zegt van, ik ga 99 schapen achterlaten, zodat ik die ene schaap kan helpen. De 99 die goed is, dat is niet mijn zorg. De ene die dan nog steeds dwaalt daar, dat is mijn zorg. Dat is ook een van de redenen die hij dat op die manier heeft geuit. Obviously, wees geen schap en ook niet een wolf. Oké, so hier zie je Trinity. Ja, en ze zeggen van ja, zij is pure blauwe pil. Ook bemoedigend trouwens, want als Trinity blauwe pil is, dat betekent dat ze helemaal in de fantasie van de Matrix zit. Met de ego-identificatie. Zit ze helemaal erin. En ze zeggen van, ze zeggen nu van, we gaan haar
uit de matrix halen. Dus er is hoop. Daar gaat ook hoop voor de mensheid. Ook al ben je zo diep in je ego-identificatie. Ja, ik ben dokter en ik ben dit en ik ben dat en ik ben dit en dat. Stoppen we ermee. Het is een ego-identificatie. Heeft een doel. Ja, ik zeg niet dat het allemaal slecht is. Het heeft een doel. Ja. Maar het is niet de belangrijkste. En ook al ben je helemaal diep in, er is nog steeds hoop. En daar gaat het om. Dat vind ik ook zo mooi van dit verhaal. Ja, dus ze zijn nu in de matrix gegaan. En onmiddellijk komt Agent Smith Neo bezoeken, kan je zeggen. Ja? En Agent Smith vond ze eigenlijk meteen. En Neo vroeg, hoe heb je ons gevonden? En Agent Smith antwoordde, je hebt onze relatie nooit gewaardeerd. Dit komt omdat Neo niet nog steeds... Agent Smith, Neo begrijpt nog steeds niet hier dat Agent Smith de duistere kant van Neo zelf is. Dus Agent Smith is Neo, maar de duistere kant van Neo. Ja? Dus op het moment dat Neo ontwaakt, wakker wordt, dan ontwaakt Agent Smith ook. Ja? Dus het gaat hand in hand eigenlijk. Daarom is Agent Smith hier nu eigenlijk die is op zoek naar de analist. Want Agent Smith, zo direct ga je zien, die wil niet slaaf zijn van de analist. Verwijzend natuurlijk naar de mensen die, de elite, bijvoorbeeld, de donkere occultisten of de donkere elite kan je zeggen. En die willen ook geen slaaf zijn van de hogere. Want er is altijd de donkere occultist die daarachter, de elite achter de schermen, zou ik zeggen. Meer. Ja? Hij zegt, niet zoals de analist, zegt Agent Smith. Hij heeft onze band gebruikt en er een ketting van gemaakt. Ja? Smith realiseerde zich natuurlijk dat hij in de gevangenis zit. Hè? Dus Neo zegt van ja, prima, maar wat wil je, Smith? En Smith antwoordde meestal strikt, gewelddadig, wraakfantasieën. Maar om mijn dromen na te jagen, moet ik jou overhalen om te stoppen met het najagen van jouw droom. En wat is dan de droom van Neo? Trinity te gaan wakker maken. Dat is het in principe. Ja? Hij zegt, je hoeft alleen maar uit de matrix te blijven en de analist aan mij overlaten. En dan zegt Neo, je mag hem hebben, dus de analist, ik ben hier voor Trinity. En Smith antwoordt, dat is het probleem, Tom. Hij noemt hem nog steeds Tom trouwens. Hij wist dat je zou komen, de analist. En geloof me, je bent niet klaar voor hem. En dat klopt, want hij is nog steeds niet klaar voor. Ja, en ik wil zijn riem niet meer om mijn nek hebben. Dat zegt hij gewoon duidelijk hier. Ja, nu kwamen er meer, zeg maar, ik noem dit dan balingschapsprogramma's. Hier zie je de Merovingian, die was heel deftig in de tweede en derde film volgens mij. Met de originele trilogie. En hij vertegenwoordigt het begrip van casualiteit. Hij is degene die ons heeft verteld dat we zijn hier waar we zijn, omdat mensen casualiteit niet begrijpen. Ja? Hij staat zeker de show in de trilogie, deze guy. Ja? Hij is nu verwijderd in de nieuwe Matrix vanwege Neo, wat Neo deed. Ja? Want in de nieuwe Matrix is hij niet meer nodig. Is hij niet meer nodig, in zekere zin. Ja, het idee dat nieuwe verhalen voor de mind controls worden steeds gebruikt. Dus steeds komen er nieuwe dingen, maar ze zijn niet eens nieuw. Ze zijn eigenlijk oude dingen met een nieuwe jasje. Dat is meer wat ik bedoel. Ja? En de Merovingian, maar ik vind het gesprek van de Merovingian best wel grappig. Want hij zegt, jij bent het Neo. Na al die jaren, jij hebt mijn leven gestolen. Smith zegt trouwens tegen Neo, hun situatie, dus de ballingschapprogramma, hun situatie is een beetje zoals die van mijne. Als ze hun leven terug willen krijgen, moet de jouwe eindigen, dus die van Neo. Ja? Dus de ballingschapsprogramma vertegenwoordigt de elite, die elite die het leuk vinden. Ze willen het systeem behouden, zolang het voor hun werkt. Ja? Al die rijke celebrities en dat soort dingen, zolang het voor hun werkt, willen het systeem gewoon houden zoals het is. En de andere mensen mogen gewoon slaaf blijven, ja? Zolang hun lekker leventje en hun chique leven kunnen hebben, laten maar gewoon die anderen. De meeste zijn zo. De meeste. Het zijn niet dat het allemaal zo zijn, ja? Maar de meeste zijn zo. Ja? En zolang het voor hun werkt, is het prima. Dat vertegenwoordigt deze ballingschapprogramma's. Ja? En de Merovingian vervolgt, je hebt alles verpest. Ja? En hij vloekt een beetje in het Spaans en zo, in het Frans, sorry. We hadden gratie, zegt hij. We hadden stijl en gesprekken.
die allemaal beter waren. Originaliteit deed ertoe. Ja, ze hadden jus, zegt hij. Ja? Je zag hem ook heel chic aankleden en heel, ja. Hij bedoelt ook dat de andere meters tenminste creëerden ze flair en stijl hadden. Nu hebben ze niet. Je gaf ons, dus hij geeft Neo de schuld. Hij zegt, je gaf ons face, zak. En cock me, climate, wikipiss en shit. Dus het is een verwijzing naar Facebook, met Zuckerberg natuurlijk. En Wikipedia, dat mensen zeg maar een valse versie van climate change aan het verkopen zijn. Het is ook een referentie naar dat alles in een staat van verval verkeert nu. We gaan niet naar boven, we gaan nu naar beneden. Ja? Dus het is wel interessant. Hier takelde Smith Neo helemaal in elkaar. Want ze zijn natuurlijk aan het vechten. Tijdens het gevecht tussen Neo en Smith zegt Smith, Tom, ik heb het over nagedacht. Kijk hoe binair de vorm is. De aard van de dingen. Het zijn allemaal enen en nullen. Licht en donker. Keuze en de afwezigheid ervan. Slavernij dus. Afwezigheid van keuze is slavernij. Ja? Anderson en Smith. Dus hij begint ook zelf te begrijpen hoe die relatie met hun tweeën is. Dus, en hij vertelt ook meteen de dualiteit die we hebben in de wereld. Dat is dan de wet van polariteit, mensen. Ja? Hij zegt, ik voel me rot hierover, Tom. Want hij is hem helemaal aan het aftakelen daar. Je bent tenslotte de enige die me weer heeft vrijgelaten. Dus omdat Neo vrij is geworden, Thomas Anderson is wakker geworden, is hij ook eigenlijk wakker geworden. Ja? Dus je begrijpt waarom ik niet meer kan, zeg maar, terug kan in de Matrix. Hij kan zich alles herinneren nu eigenlijk. Hè? Hij vertelt nu dat hij geen slaaf meer wil zijn van de staat, van de duistere occultisten. Of in dit story hij wil geen slaaf meer zijn van de analist. Ja? Smith zegt, je had naar me moeten luisteren. Nu zul je Trinity nooit meer zien. Nu komt het. Hij heeft iets gevoeligs gezegd. Hij zegt, nu zul je Trinity niet meer zien. Wat gebeurt er? De woede weer. Ja, het heeft allemaal te maken met de liefde. Liefde. Daar is de kracht. Als je deze verbinding ziet van actie en liefde, als je die tweeën kan begrijpen, daar is het dus ook, als jij woedend bent en je bent kwaadaardig woedend, laat ik het even zo op deze manier proberen uit te leggen, ja, is het bij lang niet zo krachtig als je met liefde bent. Ja? Liefde is de bron. Dat is de bron. Daarom gaan ze direct liefde aanvallen op deze wereld. De feminine force die wordt aangevallen op dit moment in deze wereld. Daarom krijg je van die neo-feministische bewegingen heel vaak. Ja, ik ben een feminist in feminisme, of feministisch, maar de neo-feminisme agenda, daar zie je me niet aan deelmaken. Ik ga je zo direct uitleggen ook waarom. Ja? Dus je ziet daar helemaal uitbarsten en hij verslaat Smith hier in ieder geval voorlopig. Ja, in ieder geval voorlopig. Dus Neo is heel snel naar Trinity gegaan. En dan naar de garage van Trinity. En Trinity zag Neo. En dit gesprek is ook belangrijk. Hij zegt, nadat we elkaar hebben gesproken in de simulator coffeeshop, realiseerde ik dat mijn leven geen leven was. Op een gegeven moment denk ik dat ik het zoeken naar iets dat echt is, opgegeven heb. Dus zij uit haar zorg eigenlijk, dat haar leven niet leuk is. Ze vindt haar leven niet leuk. Ze is niet gelukkig. Dat is wat hij dan eigenlijk zegt hier. Velen van ons doen dit trouwens. Ja? We zitten in een relatie, we zijn niet gelukkig. Ja? Het verschil is dat Trinity tenminste eerlijk is met zichzelf. Dat is het verschil. Ja? In ieder geval in de film. Ja? Is eerlijk met zichzelf. En straks zal je zien dat ze zegt van ja, fuck deze leven, ik ga het niet meer doen en we gaan in waarheid verder. Ja, ja. Op dat moment verschijnt de analist natuurlijk, want die wil het natuurlijk alles doen om de verbinding tussen Neo en Trinity tegen te houden. Want als liefde met kracht binnenkomt, zeg maar, een verbinding heeft, is zo krachtig dat het is game over, mensen. Daarom zeg ik,
Wat moet er herrezen worden? Waar velen van ons, de liefde moet herrezen worden. Want dan is het game over. Daar hebben ze geen macht meer. Klaar. Ja? We ontdekken ook dat hij de tijd kan beheersen trouwens hier. Want hij laat duidelijk zien dat hij de touwtjes in handen heeft. Want hij heeft een soort van de tijd eigenlijk op stop gezet. Dus hij laat duidelijk zien hier, de analist, dat hij de touwtjes in handen heeft. Dat hij de analist is. Ja? En hij kan ook tijd beheersen. Dat is ook wat in Hollywood bullet time genoemd wordt. Dus ze hebben bullet time weer geïntroduceerd in de 4e film. Daarom zeiden mensen ook van ja, het is allemaal niet zo nieuw en het is niks nieuws. Want ze hebben eigenlijk deel 1 weer verteld. En deel 1 vertelt al de Christusverhaal. Nu hebben ze het weer gedaan, maar met een kleine twist hebben ze dat nu dit keer gedaan. Ja? En dan zie je hier, hij heeft de tijd teruggedraaid en Neo teruggebracht naar de deur toe. Ja? En dan moet je hier zien, ja, hier. Ja, en de analist zegt, je kunt de tijd niet verslaan, zegt hij tegen Neo. Ja? Dit terugspoelen gaat sneller dan je kunt knipperen. Je hebt me op die idee gebracht, verwijzend naar de eerste film natuurlijk. Ja? Sta mij toe het in 1 woord samen te vatten. Bullet time. Ja? Ik weet dat het ironisch is, de kracht die je definieert gebruiken om je te beheersen. Want dat was natuurlijk een van de mooie krachten van Neo toen hij wakker wordt in de eerste film. Dat hij dan zeg maar het is echt iets dat Matrix definieert zelfs. Ja. Ik heb je zo goed in de gaten gehouden, zegt de analist tegen Neo. En toch zoek je een uitweg. Slimme aap, die modaal gebruiken. Want niet vergeten, Neo heeft natuurlijk die modaal gecodeerd in binary. En dat gebruikt om Morpheus wakker te maken, zodat Morpheus op zoek gaat naar Neo, zodat Neo wakker kan worden. Nu gaan ze de richting Trinity om Trinity wakker te worden. Want de liefde moet herrezen worden. Dat is het hele verhaal. Ja? En ik weet dat het moeilijk te horen is na alles wat je hebt meegemaakt, al die pijn en al die lijden, alleen om te leren dat de wereld niet eindigt als je dat doet. Krachtige woorden daarom vind ik het analist ook zo deze analist heeft de show eigenlijk, die stal de show. Letterlijk. Die analist is de personage die de 4e film voor mij de belangrijkste personage is. Naar mijn opinie. Ja? Want uit zijn mond komen al die waarheden. Hoe ze opereren eigenlijk. Ja? Uit de analisten mond. Wat hij nu zegt is dat met al de pijn en offeringen die jullie, die de waarheid spreken, allemaal doen, om te leren dat al die werk voor niks is geweest, want de wereld verandert niet. Dat is wat hij zegt. Dus al wat ik nu aan het doen ben, in principe, het is voor niks. Dat is wat hij zegt. Ja? Dat is het idee. Ja? Want dit idee om mensen met rust te laten is eigenlijk een satanisch idee. Ja? Want het idee is dat Neo is eruit gekomen, ja? Maar de andere mensen zitten nog steeds erin. Dat is de hele conversatie hier. Neo is eruit, maar andere mensen zitten nog steeds in de Matrix. Ja? En dit verwijst de analisten naar. Ja, jij bent eruit, maar niks is veranderd. Want jij bent de enige die eruit is. De andere mensen willen niet eens eruit komen. Dat is wat hij zegt. Ja? Maar we kunnen niet met het idee rondlopen, ja, dat we moeten de mensen met rust laten. Dat is een satanische denkwijze. Want, niet vergeten, we vormen een geheel. En zoiets van, oh, mijn oor doet pijn, het bloed. Of mijn neus doet pijn, het bloed. Of ergens in mijn lichaam doet pijn, het bloed. Laat het maar gewoon. We gaan het niet fixen. Want het is niet, de voet zegt van, ik ben het niet. Zolang ik oké ben, naar de hel met de oor, met de oog, met neus, met mond. Maar je hebt het allemaal nodig om het lichaam volledig naar zijn hoge potentieel te laten functioneren. En dit is precies waar het allemaal om draait, mensen. Als je praat over indoctrinatie, dit is het. Dat de actie wordt vermoord door de donkere occultisten. Liefde wordt vermoord door de donkere occultisten. Door hun indoctrinatie. Hierover gaat het. Echte spiritualiteit heeft te maken met moraliteit. Ja? Het is de echte spiritualiteit.
heeft te maken met moraliteit en hoe je jezelf, noem je dat? Ja, dus dit is, sorry dat ik even moet nadenken. Dit is precies waarover het gaat. Ik was iets aan het lezen ook. Dit is precies waarover het gaat, want echte spiritualiteit heeft te maken met jezelf moreel maken en anderen helpen moreel te worden. Daar gaat het om. Alle andere die je krijgt van deze nieuwe goeroes, dat je met rust moet laten, dat je jezelf moet mediteren en je een mooie wereld moet manifesteren, allemaal. Dat is allemaal mogelijk, zou ik zeggen, maar het is allemaal bijzaak. Want hierover gaat het. Dit is het fundament. Hier begint het. Ja? En ook al manifesteer je het andere, hoe lang gaat het duren, zou ik zeggen, als we in slaaf zijn. Ja? Dus de analist vervolgt. Ik was erbij toen je stierf. Hij bedoelde dit. Ja? En dan zie je aan de rechterkant hoe ze dan... en trouwens, hier zie je ook de Christusfiguur weer. Ja? De analist zegt, en ik zei, wat een anomalie van anomalieën. Wat een buitengewone kans. Ik moet mijn baas overtuigen om mij jullie twee te laten herbouwen. Dus daarom, ze hebben Neo en Trinity eigenlijk weer opnieuw in het systeem gezet. Het is dan de baas, wat hij bedoelt daarmee, is de echte occulte kracht daarachter. Ja? Hij vervolgt, jullie weer tot leven wekken was waanzinnig duur. Zoals een huis renoveren. Het duurde 2 keer zo lang en het kostte 2 keer zoveel. Ik dacht dat jullie 2 gelukkig zouden zijn, maar ik had het zo mis. Weet je, dat hoop, goed luisteren, hoop en wanhoop bijna identiek zijn in code. Ja? Want te veel hoop hebben, belet je iets te doen. Wanhoop is hetzelfde. Ja? Je kan zeggen, hoop is een soort, kan je zeggen, een positieve vorm van wanhoop. Nee, nou, wanhoop is in ieder geval negatief. Want wanhoop is iets van, ja, ik weet niet wat ik moet doen, dus dan doe je niks. Ja? En hoop is, dat bedoelt hij van, die tweeën die lijken op elkaar in code. Maar ook in het echt. En vervolgens, we hebben jarenlang geprobeerd om je broncode te activeren. Dus de code van Thomas Anderson. Dus ze proberen hem te fixen, terug te zetten in de matrix als Thomas Anderson. Ja? Ik stond op het punt op te geven, maar realiseerde me dat jij het nooit alleen was. Cruciale punt. Alleen, geen van jullie is waardevol. Dus alleen actie of alleen liefde is niet waardevol. Ja? Gevaarlijk als je met elkaar vermengd bent. Elke simulatie, als jullie een band hebben, laten we zeggen dat er slechte dingen gebeuren. Ja? Want hij verwijst naar de alchemische bruiloft. Dit is de alchemische bruiloft. In het occulte noemen we dit de alchemische bruiloft. Ja? En hij zegt, ik heb iets ongelooflijks ontdekt. Zolang ik jullie allebei dichter bij elkaar houden, ja? Maar niet te dicht, zou ik jullie kunnen beheersen. Dus dicht bij elkaar, maar niet te dicht. Dat is ook een beetje wat ze aan het doen zijn. Ja? Hier zie je ook, hè, hier is wat hij verwijst. Dat slechte dingen gebeuren als er een alchemische bruiloft plaatsvindt. En deze connectie die komt keer op keer. Dit is connectie. En zo zie je ook. Daarom kwam er ook lockdown. Want ze willen de connectie niet van mensen hebben. Ze willen dat niet. Ja? Het liefde. Ja? En de analist zegt van, mijn voorganger, de architect, de man met de witte baard, hield van precisie. Zijn matrix bestond uit allemaal vage feiten en vergelijkingen. Hij haatte de menselijke geest. Dus hij nam nooit de moeite om te beseffen dat mensen niets om feiten geven. Wat betekent dat de formele, zeg maar, de eerste matrix, alleen de perceptie van de mensen proberen te veranderen. Dit werkte niet erg goed eigenlijk, hè? Dus, want mensen, en je ziet het ook nu, mensen krijgen inconsistenties in de feiten. Heel vaak krijg je altijd zo'n slimmerik die komt op televisie en die gaat dan vertellen van luister, we hebben bijvoorbeeld bij de COVID, we hebben dit ontdekt. Het is allemaal niet... het klopt allemaal niet, et cetera, et cetera. Dus dat werkt niet altijd 100%. Ja? Ook begrijpen veel mensen deze logica niet, zeggen we. Ja? Het draait, en dan zegt de analist, het draait allemaal om fictie met mensen. De enige wereld die er voor hen toe doet, is die van hier. Dus hij laat dan de derde oog zien. De plek van verbeelding. Nee, Farida zegt, de alchemische bruiloft betekent dus dat er geen connectie is. Nee, de alchemische bruiloft is wanneer je dan de mannelijke
ik noem dat de heilige mannelijke kracht met de heilige vrouwelijke kracht juist connectie maakt. Die twee. Dus het hart met je acties. Ja? Je actie is een masculine kracht en liefde is een feministische kracht. Ja? Het heeft niks te maken met discriminatie, mensen. Het heeft puur te maken met hoe de traditie, zeg maar, dit vertalen. Het is een vrouwelijke kracht en niet een vrouwelijke kracht. En een masculine kracht. Ja, hij verwijst naar de derde oog trouwens, die tussen de neocortex is. Hè? Ja, dat schept verbeelding. Dus hij bedoelde, en jullie geloven de gekste shit, zegt hij. Het gaat hier, wat je hier gelooft. Ja? En zegt, jullie geloven de gekste shit. Waarom? Want wat je fantasie echt maakt, zijn je gevoelens. Het gaat erom. Het gaat om je gevoelens. Dit is occulte kennis trouwens. Dit is occulte kennis. Om de gedrag te beheersen, moet je de emoties beheersen. Dit is occulte kennis. Ja? Heel vaak, mensen begrijpen dit simpele ding niet. Het is je emoties beheersen. Dat is het enige wat nodig is om mensen in actie te brengen. We zijn zo klaar, mensen. Ja? Nu gaat hij naar de garage, zeg maar, arbeider. Dit is Kush. Ja? En hij zegt, Kush hier is een van mijn handelaars. Ja? Het is een soort robot. En hij zegt, ze zijn overal. Het is zo'n pijn met het gedonder van klonen. Want in het vorige trilogie konden ze dan de agent Smith klonen in andere mensen van de Matrix. Dit is effectiever. Ja? En bonus. Zwermmodus is een ziek leuk, zegt hij. Dat is, dan zie je dat al die ogen worden zo donker. Nu zie je Coach in slow motion, zeg maar. Hij heeft Kush eigenlijk gecommandeerd, kan je zeggen, om Trinity, of in dit geval Tiffany, te schieten. Ja? En dan zegt hij ook, de analist, vraag je je ooit af waarom je nachtmerries hebt? Waarom martelen je eigen hersenen je? Dat zijn wij die de output maximaliseren. Dus hij zegt, wanneer jij getreiterd wordt 's avonds, wanneer je dan nachtmerries hebt, dan zijn wij. Wij zijn de output aan het maximaliseren. Ja? Hier is iets over gevoelens, zegt hij. Ze zijn zoveel makkelijker te beheersen dan feiten. Gevoelens is makkelijker dan feiten, zegt hij. Ja? Hoe slechter we je behandelen, hoe meer we je manipuleren. Hoe meer energie je produceert. Sinds ik de touwtjes in handen heb, zet ik het elke jaar records voor energieproductie. En het beste deel? 0 weerstand. Mensen blijven in hun peulen als varkens in stront. Uit de mond van de analist. Het heeft te maken over jullie, hoor. Hij praat met jullie. Dat is het. Mensen kunnen dit nog steeds niet beseffen. Dat wanneer deze mensen praten, hij heeft het over jou. Ja? Hij heeft het over jullie. Ja? De mensheid. Je moet niet in angst leven, mensen. Je moet in de nu leven. In de nu. Ja? Verleden is al voorbij, kan je niet veranderen. En de toekomst is het nog niet. Dus in de nu moet je leven. Hij vervolgt, de sleutel tot dit alles zijn jij en haar. Dus Trinity en Neo. Rustig verlangen naar wat je niet hebt. Terwijl je bang bent om te verliezen wat je wel hebt. Voor 99% van jullie ras is dat de definitie van werkelijkheid. Verlangen en angst, baby. Geef de mensen gewoon wat ze willen. Verlangen en angst. Ja? Dit is dan de vrijheidsbeweging die we nu hebben. Ja? Ze willen de echte prijs niet betalen. De echte prijs is volgens de natuurwet leven en deze informatie naar buiten brengen. Dat is de echte prijs. Ja? En opofferen, het hele gedonder die je denkt van, ik wil imperium bouwen, bedrijven opzetten en geweldig groot worden. Allemaal onzin, want dan komen ze dan, zeg maar, met hun geweren en zijn spullen, jouw spullen wegnemen en je kan niks zeggen. Zo werkt het. Ja? Want je bent gewoon een slaaf. Zo zien ze je. Ja? Je moet zelfstandig veranderingen brengen in jezelf. En dan vervolgens andere mensen leren ook volgens natuurwetten te leven. Ja? Dus dit is natuurlijk een verwijzing naar Adam en Eva in de Hof van Eden. Of Satan, kan je zeggen. Maar hou wel rekening mee, dit is de perceptie van veel mensen. Dus daarom gebruiken ze ook die appel.
Maar in de Bijbel zelf praten ze over een vrucht, niet een appel. De appel is wat men in het algemeen denken. En dan zie je hier, als de kogel steeds dichter bij Trinity komt, staat Neo zie je Neo wordt angstig hier, want hij kan niks doen. Hè? Ja, hij verlangt Trinity te redden, maar is bang dat hij het niet kan. Ja? Want hij is niet klaar voor. Dat is wat Smith zei, je bent niet klaar voor een analist. Ja? En de analist stopt net op tijd. Ja? En vraagt Neo om vrijwillig zichzelf op te geven in de Matrix. Ja, dus dit is of Trinity gaat dood, of ga je vrijwillig in de Matrix. Weer een Hegeliaanse dialectiek. 2 keuzes, een valse keuze. Nee, Neo wil niet dat Trinity doodgaat. En Neo wil ook niet weer in slaap vallen. Dus het is weer de keuze. Dus nu gaat Neo met Trinity praten. Zegt hij van, noemt ze dat Trinity. Zegt hij, zo moet je me niet noemen. Dus Trinity is nog niet wakker. Dus Neo zegt, het spijt me, maar ik kom terug, zegt hij. Ja? En ze waren natuurlijk in de Matrix en ze gingen schuilen ergens. En de bemanning hebben hun gevonden, want ze mochten natuurlijk niet Trinity gaan zoeken van Niobe. Dat mocht niet. En hier zie je de bemanning, een andere bemanninggroep, die hebben hun gevonden. Ja? En weer een keuze. Ja? Ze gaven de keuze om hier te blijven en door de machines doodgemaakt te worden, of naar generaal Niobe te gaan en met de krijgsraad zeg maar disciplinaire gevolgen horen. En ook waarschijnlijk moeten doen. En obviously hier in Morpheus zegt, noem je dat een keuze. Dus de keuze van hier blijven doodgaan of naar Niobe gaan. Om straf te krijgen. Dus het is weer zo'n keuze. Zo, wanneer ze terug zijn, zeg maar, in de stad. Dit is een zeer verhitte discussie tussen Niobe en Bugs. Ja, Niobe zegt, Shepard had je aan de inktvissen moeten overlaten. Zeg maar overlaten aan de robots, met die tentakels. Die lijken ook op een octopus. Ja? En Bugs antwoordde, je geeft meer om te kweken van fruiten dan om het bevrijden van mensen. En bedank Lana Wachowski voor deze regel. Mensen geven meer om hun kleine wereld en hun comfortwereld, zeg maar, te verdedigen en te behouden, dat ze geven om mensen te bevrijden. Want het gaat, als de buurman een slaaf is en niks kan doen, dan is het ook deels jou. Dat ben jij ook. Want we zijn allemaal één. Dat is de law of one. Mensen begrijpen dat niet. Ja? Hoe nauw verbonden we zijn met elkaar. Daarom zegt Jezus ook van, doe een ander niet wat jij niet wilt dat ze met jou doen. Daarom zegt hij dat. Want dan doe je het eigenlijk met jezelf. Ja? De les is hier gewoon, wees geen Niobe, mensen. Ze is haar mojo kwijt. Dit is een illusie ook. Hè? De eerst dringende behoefte is absolute vrijheid. Dat is de eerst dringende behoefte. Ja? Elektriciteit, vrije voedsel, vrije zorg, nieuwe uitvindingen. Die komen allemaal daarna. Dat is het probleem. We willen de omgekeerde wereld. We willen eerst deze dingen hebben en dan kijken we wel als we vrijheid kunnen krijgen. Dat is wat we willen. Eerst die dingen willen en dan kijken we wel. Nee, dit is de omgekeerde wereld. Je moet eerst vrijheid hebben en dan komen die dingen automatisch vanzelfsprekend en dan kan je het behouden. Want daar gaat het om. Want nu, als we het krijgen, kunnen we het eens behouden. Dan kun je het eens behouden. Ja? Nou, laat me even een voorbeeld geven. Blijf je hypotheek niet betalen. Kijk wat gaat gebeuren. Ja? Je kan beide niet tegelijk hebben. Je kan het niet. Je kan niet vrijheid hebben. Ja? En ook slavernij tegelijk hebben. Ja? En de regering is slavernij. Kan niet allebei tegelijk hebben. Je moet kiezen. Ja? Dus in de tussentijd komt deze vogelachtige robot. Dat heet Kujaku. En die zegt van ja, Sati die vraagt voor een meeting. En dan zul je zien, Sati is dan dat meisje bij de originele Matrix, was zij, zeg maar, bij Neo daar, zie je daar. Ze is nu, zeg maar, volwassen geworden. En Sati zegt tegen Neo, mijn vader was de hoofdingenieur van de Anomaleium, ja? En bouwde de pots waar Neo en Trinity gevangen zaten.
Dus de Anomaleum is de plek waar Neo en Trinity lagen. Je zag het in de eerste deel van Matrix 4. Ja? Maar het is een combinatie van het woord anomalie en mausoleum. Anomaleum vond ik best wel creatief, dus was heel leuk ook. Maar de mausoleum verwijst natuurlijk naar de graf. Het is een graf. Ja? Dus, en Niobe was natuurlijk een beetje boos. Je wist dat Neo en Trinity nog leefden. Ja? En Sati antwoordde, Io had je nodig. Deze stad moest zowel voor jouw mensen als voor mijne worden gebouwd. Als ik je dat destijds heb verteld, zou je een moeilijke keuze moeten maken. Dus dit verwijst ook van, je moet eerst intern voor jezelf aan jezelf werken. Begin daarmee. Ja? En naarmate je dan zeg maar groeit, andere mensen ook meenemen in het proces. Ja? Dus nieuwe ontsnapping heeft de matrix gedestabiliseerd. Ja? Het anomaleum haalt zijn stroom alleen uit Trinity nu. Er is een failsafe geactiveerd om de matrix naar de vorige versie te resetten. Dus ze willen de matrix resetten naar de vorige. Je kan zeggen, terug naar de trilogie. Ja? Maar de analist heeft deze reset stopgezet. Hij heeft de hogere autoriteiten, dus de hogere occultisten, ja, ervan overtuigd dat Neo spoedig zult terugkeren naar zijn peul of de dood van Trinity opnieuw ondergaan. Wat zou je kiezen, Neo? Vraagt Sati. Ja, weer een moeilijke keuze in principe. Een valse keuze in principe. Neo zegt natuurlijk, ik ga terug. Sati zegt, de analist ken je heel goed. Maar die kennis heeft hem onvoorzichtig gemaakt. Nu hebben we een tweede kans. Trinity zal niet worden gedood en we hebben een kans om haar te redden. Dus dit is dus hier zie je Niobe, zeg maar, de plan van Sati vertellen. En voordat ze klaar was met het uitleggen van de plan, komt iedereen naar voren als vrijwilliger om te helpen met het plan. Ze weten de plan niet eens. Maar er zijn de mensen die de echte vrijheid echt begrijpen. Zijn de echte leeuwen. Dit zijn echte leeuwen. Heel vaak zie je mensen met leeuwen op hun profiel. Ja? En dan zeg je van, ben je een echte leeuw? Ben jij een echte leeuw? Ja? Vecht je echt voor vrijheid? Of ben jij een van de mensen die geweldig en in zijn comfort, ja, achter de schermen alles wil doen en zonder dan naar buiten te komen en zeggen van, luister, dit is het, mensen, waarheid bespreken. Hier zie je ze dan bespreken hoe ze... Dus nu zijn ze terug in de Matrix. En nu zijn ze bespreken hoe ze dan Trinity gaan halen. Ze moeten natuurlijk... Dit is de anomaleum, waar de peulen lagen. En dit is... Morpheus moet dan zeg maar naar de anomaleum, waar bij de pots, de peulen van Trinity en Neo. Hij moet door de peul van Neo om naar de peul van Trinity te gaan. Ja? Dus dat zie je hier. En dan zie je hier Morpheus eruit komen. En hier zie je hem op het punt te gaan springen. Ja? Dit is verwijzing naar de sprong in het diepte. Ja, want daar beneden is heel diep. De sprong, je moet voldoende in jezelf vertrouwen en zoeken naar de waarheid. Dus het is met wilsdaad moet je dat doen. Want we moeten ook liefde gaan herrijzen. Hè? Dat is het hele ding. Hier zie je hem springen. Ja? Het is het begin van het ontwakingsproces van liefde. Sati zegt om Trinity's lichaam los te koppelen, want ze moeten eigenlijk Trinity een rode pil geven. En daar hebben we eigenlijk geen tijd meer voor. Dus ze gaan eigenlijk proberen een soort bypass te doen. En dan zegt hij van, om dat te doen heb ik een tweede brein nodig om deze bypass te implementeren. En dan de brein die ze nodig hebben is dan van Bugs. En de technische details zijn daar, maar het is niet om te begrijpen. Het heeft te maken van dat de vrouwelijke liefdeskracht in ieder moet worden opgewekt. We moeten liefdevol worden. Vooral bij vrouwen ook. Daar focus ik op. Dit is echt een hele krachtige foto waar Bugs Trinity kijkt, zeg maar. Vrouwen kunnen de wereld sneller. Ik vind dat vrouwen de wereld sneller kunnen transformeren. Sneller dan mannen. Vrouwen, er zit zoveel kracht in liefde. Zoveel kracht. Dat is hetgene wat mannen ook katalyseert. Liefde. Ja, ook al zijn we logisch, we houden, als je van je vrouw houdt, dan luister je dan naar. Heel vaak. Ook al soms maakt het geen, kan je de logica niet vinden, maar heel vaak doe je het uit liefde.
Ja, dus het eerste wat je moet hebben is de liefde van een man. Nee, dan heb je alles. Ja? Niet zijn geld, want dan heb je niks. Dus hier zie je Neo, zeg maar, die gaat nou niet terug naar de Matrix. Hij gaat natuurlijk op zoek naar Trinity. En dan zegt, dat is Lexi. En die Lexi zegt, ik dacht dat je moest weten dat ik hier ben vanwege haar, vanwege Trinity. Alles wat ik ooit wilde is zo onbevreesd zijn als Trinity. Want Trinity heeft moed. Maar ik zag hoe ze reageerde in de garage. Ja? Wat als we te laat zijn, zegt hij. Wat als er geen Trinity meer is? En Neo antwoordde, ik heb nooit geloofd in degene, dus in zichzelf. Maar zij wel. Dus Trinity vertrouwde en geloofde in Neo. Neo zelf geloofde niet in zichzelf. Trinity geloofde wel in Neo. Ja, en dan zegt Neo, nu is de tijd dat ik in haar geloof. En dit is de alchemische bruiloft. Mannen moeten niet controle uitoefenen over vrouwen. Vrouwen moeten niet controle uitoefenen over mannen. De alchemische bruiloft is de samenwerking tussen de tweeën. Dat is de alchemische bruiloft. Ja? En dit is hoe het moet werken in het echt ook. Dus ik ga een beetje snel doorheen, mensen, want we hebben misschien 2-3 minuten nog. En hier zie je Kujaku. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Kujaku. Ja? En dan zie je Trinity optillen. Klaar om haar los te koppelen. Want wat gaat gebeuren nu, is ze gaan proberen Trinity wakker te maken zonder de rode pil. Maar door een bepaalde bypass te gebruiken om het te bereiken. Dus ik ga niet te veel in details, want het heeft eigenlijk geen zin. Maar het punt is dat je dan wel moet kijken, is dat Sati daar zit. Maar Sati is een programma in de Matrix. Hier zitten ze in de echte wereld trouwens. Ja, niet in de Matrix. Ze zitten in de echte wereld. Ze hebben de echte lichaam van Trinity gepakt. En ze zitten nu klaar om te koppelen met die van Burks. En je ziet daar een hele kleine puntje bij de nek van Kujaku. En dat is hoe ze dan, zeg maar, Sati projecteren. Ik vond het interessant om te laten zien. En ja, dit is echt een mooie gesprek tussen Neo en de analist weer. Elke keer als een analist tussenkomt, leuke gesprekken, heel veel te leren. Hier zitten ze buiten Simulatte, coffeeshop. En Neo zegt tegen hem, ik wil alleen maar met haar praten. En de analist zegt van, kom terug in de Matrix en je kunt zo vaak met haar praten als je wilt. En Neo zegt, als ze me vertelt dat dit is wat ze wil, dan win jij. Ik zal mijn lichaam terugplaatsen in de Matrix. Maar als ze het niet wil, dus als Trinity niet wil, laat je ons vrij. En analist zegt, waarom zou ik dat willen? En Neo zegt, op dit moment zit ik op het schip vol met mensen die klaarstaan om me los te koppelen en me in de echte wereld te vermoorden. Voordat ze je toestaan me terug in de Matrix te plaatsen. Als je deze Matrix wilt, dus deze Matrix, is dit je enige kans. Want de analist wil niet dat deze Matrix gereset wordt. Want dan verliest hij zijn functie. En dit is ook een verwijzing dat de donkere occultist, op het moment dat ze je niet meer nodig hebben, die wordt dan gewoon vermoord of weggegooid of whatever. Ja? Ze dumpen je gewoon. En daar zie je Trinity klaar om met Neo te praten. En dan Trinity zegt tegen Neo, nadat je wegging van de garage, ging ik naar huis en speelde ik het spel, dus Matrix. En ik bleef maar denken, waarom voelt het verhaal als een herinnering voor mij? Er is een deel van mij dat voelt alsof ik heb gewacht mijn hele leven voor jou. Ik wou dat ik was wie je denkt dat ik was. Maar kijk naar mij, ik kan haar niet zijn. Dus Trinity is nog steeds niet wakker. Ja? En dan nogmaals, op het moment dat er een beetje vooruitgang komt, komen de agenten weer van de Matrix. Dit zie je de man van Trinity Chat. Die is een handelaar, die is een robot. Die is niet een echte man of een echte vrouw. Zo zie je ook, hè. Soms, je eigen partner die hou je tegen ook om te groeien. Dus je moet opletten hiermee. Ja? Dus Trinity zegt, het is te laat. En Neo zegt, ik begrijp het. Dus Neo, die dwingt niet. Ja? En Neo zegt, oké, nou, weg. Dan moet ik terug in de Matrix. Ja? En dan hier zie je Bugs die vraagt aan Sati, wat is er gebeurd? Wat is er aan de hand? En Sati zegt van, Neo had het mis. Dus Neo dacht van, ik kan Matrix natuurlijk wakker maken, of ik kan Trinity wakker maken. Maar hier zegt Sati tegen Bugs, het is mislukt. Dus hun dachten dat de hele missie mislukt is. Ziek is nu klaar om de kabel weg te trekken van Neo. Dus als het plan niet werkt, dus eruit halen. En op dat moment, wat gebeurt er?
Wanneer Tiffany's man haar hand begint te trekken, ja, Chat zegt, Tiffany, je moet met ons mee. Tiffany. Dus op een gegeven moment werd Tiffany, dus Trinity, hier zie je ook, en dit heb ik gezet om te laten zien, dit is niet een echte verbinding. Je ziet, er is geen verbinding met de hand, met een echte verbinding. Ja, we zijn er bijna klaar, mensen. Ik weet het, ik word al aangewezen dat ik moet stoppen. Dus we zijn bijna klaar. Dus dit is geen echte, daarom heb ik dit hierin gezet. Dus soms is jouw eigen partner ook niet jouw partner. Dat is een beetje wat je niet moet vergeten. En dan op een gegeven moment kregen ze dan, zeg maar, van de analist, was er dan zoiets als de zwermmodus, die is geactiveerd. Dat zie je daar op die ogen. En het laatste woord van Trinity tegen Chat was van, ik wou dat je me verdomme niet meer zo noemde. En je kunt me maar beter je handen van me afhouden. Dus hij is nu eindelijk wakker. Ja. Chat valt nu Trinity aan en terwijl de andere agenten Neo aanvallen. Ja. En de analist zegt, je weet dat ik je niet kan laten gaan. Dus hij is niet een mannetje van zijn woord. Dus ik denk dat het déjà vu weer helemaal opnieuw is. Dus hij gaat ze niet vrijlaten. Dus we beginnen natuurlijk te vechten nu. En hij gaat natuurlijk de wapen bij Trinity vasthouden. Opeens, van alle mensen, komt agent Smith. Ja, tussen beiden en helpt Neo en Trinity. En duwde zeg maar de wapen weg van de analist. Want hij wil geen slaaf zijn natuurlijk. En agent Smith nam de pistool uit de handen van de analist en zegt, Tom en ik hebben meer gemeen dan je weet. Laten we zeggen dat toen hij vrij kwam, ik vrij was om mezelf te zijn. Dat is wat hij zegt. En in de tussentijd is natuurlijk het verhaal van Bugs en Trinity is nog steeds gaande. En je ziet hier dat Bugs nu, zeg maar, als bewustzijn in plaats van Trinity komt. Zodat Bugs is eigenlijk de rode pil voor Trinity in dit geval. Ja? En zie je hier dat Trinity wakker wordt en zijn krachten terugkrijgt. Dat is het belangrijkste van het hele verhaal. En obviously, de analist wil dat niet. Dus hij heeft gezegd, die heeft beveeld dat alle programma's Trinity te stoppen. Dus om haar te gaan vermoorden op een of andere manier. Ja? Maar gelukkig is de lichaam verplaatst door Kujaku. Nou, dit verwijst ook naar de Christusverhaal. Wanneer Christus opstond, dat toen de mensen terugkwamen naar de graf van Christus, het was dan leeg. Hetzelfde verhaal weer. Ja? Niks is veranderd, mensen. En hier zie je ze natuurlijk struggelen om die connectie te maken. Want die bruiloft moet plaatsvinden. Zodat er juiste actie en moed en wilskracht gegenereerd wordt. Ja, zo zie je daar. Dit is wat ze dan tegenhouden. En uiteindelijk is het gebeurd. Dit moet wel in de waarheid gebeuren natuurlijk. En dan komt er een explosieve kracht. Dan zie je dat. Boom. Zo'n explosieve kracht. Hier zie je dat. Je ziet dat weer. En ze kregen eindelijk hun macht terug. Ja, eindelijk. En dan komt de analist en zegt, dit is nog niet voorbij. Ik ga het lockdown initiëren. Lockdown initiëren, weer. Ja? De Matrix vertelt het allemaal. Het is voor jou. Het gaat om jou. Het gaat niemand anders, om jou. Daar gaat het om. Ja? Ze kregen terug hun krachten zo. En hier zie je dan Agent Smith weer komen om Neo en Trinity te helpen. Smith schiet het programma van de analist helemaal kapot. En zegt tegen Trinity en Neo, hier eindigt onze onverwachte alliantie. Verwacht niets anders van mij. Niks anders van mij. Ik deed dit omdat we een gemeenschappelijke vijand hebben. Ja, het gezegde, vijand van mijn vijand is mijn vriend. Zoiets, volgens mij. Ja? Nu begint de zwermmodus hier. Dus we kunnen deze mensen controleren zoals ze willen. Zoals ze willen. En dan zie je hier Neo en Trinity. Neo probeerde te vliegen, maar dat kon niet. Dus hij ging natuurlijk ontsnappen. Dit einde van de Matrix is vrijwel heel snel. En dan zie je daar dat ze dan het programma van een zelfmoordprogramma hebben geactiveerd. Dit is iets echt, mensen. Dit is van de Monarch manipulatieprogramma. De Monarch vlinder achter de analist, die verwijst naar de Monarch manipulatieprogramma. Je moet het even googlen, Monarch manipulatieprogramma. Ja.
Ze programmeren de mensen, ze traumatiseren de mensen eigenlijk. Dus het is een soort indoctrinatietechnieken. En ze laten de mensen met enkele woorden of met geluid of met drugs kunnen ze dan zeg maar dit activeren. Zelfmoord activeren. Sommige mensen in die groepen die gaan zichzelf vermoorden. Ja? Laten we een klein beetje denken aan naar Epstein. Ja? Epstein is dat verhaal. Dus voor degenen die het niet weten in Amerika, Epstein, Google het, Epstein, die had altijd contacten met de president en dat soort dingen. En ze deden ook aan pedofilie, et cetera, et cetera. Maar in ieder geval, ze hebben hem gevangen genomen en hij is zelfmoord gepleegd, zogenaamd. Maar de Monarch-programma is echt waar. Dit verhaal van zelfmoordprogramma. Dit is een beetje disturbing, maar het is heel gewelddadig. Maar ja, het is nou eenmaal zo. Dus nu zie je hier, ze gingen ontsnappen en ze hebben 3 helikopters hier. En ze proberen hier op het gebouw de helikopters... klaarblijkelijk hebben ze een beetje van hun krachten terug. Want Neo die pakte daar zeg maar de raket en dan duwde die raket naar een andere helikopter toe. Dus ze hebben deels hun krachten wel terug. Ja, en hier zie je dat het helemaal ontploft. En je kunt zien dat de krachten weer de krachten hebben. En op een gegeven moment, dit is het belangrijkste. Hier zie je Trinity zegt, ik herinner me dit. Ik herinner me ons. We kunnen niet meer terug. Nu begint hij echt te begrijpen. Er is geen weg terug. Vrijheid all the way, baby. Vrijheid all the way. Ja? En Neo zegt, dat doen we ook niet. Ja? Ze bereiden zich voor de sprong in de diepte. Samen, dit keer. Ja? Hier zie je ze dan zeg maar sprongen maken. En trouwens mensen, uiteindelijk was Trinity degene die ze allebei redden. Want Neo die kon nog niet vliegen. Mensen, dit is niet neofeministische ideeën. Dit is in het occulte dat de liefde ondersteunt de actie. Je moet het met het oogpunt zien van occultisme. Liefde ondersteunt je actie. Dat is wat je hier ziet. Niks van nee, dat Trinity sterker is dan de man. En al die onzin die je ziet ook op televisie of op YouTube over deze film. De reviews over deze film. Gaat niet om. Hier zie je ze voor het eerst bij elkaar komen. Dit is de laatste scène. Ik moet het voor jullie lezen, jongens. Dit is echt zo interessant. Je ziet duidelijk weer dat hun hebben hier volle kracht. Je ziet hier Trinity, die explodeerde de muur naar binnen. En analist zegt van, wat dramatisch allemaal. En dan zegt Tiffany, en dan zegt analist, het was een privégrap. Tiffany, het was een privégrap. Ja, en dan zie je de analist daar zitten. En omdat hij die grap heeft gemaakt, was Trinity een beetje pissig geworden. En schopte de analist en zijn kaak, ja, zijn kaak brak, zeg maar. Dus dat is, en je ziet daar zijn kaak hangen. Het is een behoorlijk gewelddadige scène trouwens. Maar het idee is dat op dat moment Trinity ook een Christusfiguur is trouwens. Zo zie je, hè? Het heeft niet te maken met het geslacht. Het heeft te maken met de denkwijze. Trinity hier is de Christusfiguur. Met al de krachten die Neo ook had. Ja? Het heeft te maken met je gedachtegang, mensen. Ja? Het heeft niks te maken met man of vrouw. Dus die hele uit elkaar halen van man en vrouw en deze Hegeliaanse dialectiek moet stoppen. Men moet het gewoon erin prikken en zien en stoppen gewoon ermee. Dat is allemaal onzin. Het heeft gewoon geen zin. Mannen en vrouwen zijn even gelijk. Hier zie je Trinity, die doet dit. Ja? En Trinity kan in de Matrix nu alles doen wat hij wil. En hier repareert hij dan zeg maar de analist weer terug. Dus hij heeft zijn keel doorgesneden. En dan klikt hij weer en dan repareert hij weer. Maar hij knikt niet met zijn middelvinger. Zij knikt met haar ringvinger. Zie je dat? En de ringvinger, wat is de ring? Want die verwijst naar de alchemische bruiloft weer. Alchemische bruiloft. En wat ik ook daarbij wil zeggen, is dat de ring heeft een vierkant. Een vierkant is in het occulte, betekent dat ook stabiliteit. Betekent ook orde. Dat is een vierkant. De negatieve connotatie daarvan is ook slavernij trouwens. Ja? Want het is dan de vierkant waar, als je er binnen blijft, zo. Maar dat betekent ook orde, stabiliteit, orde. Ja? Het is dan dus een positieve betekenis. Ja? Dus, en dan zie je hier, het snijdt hem, de keel wil door hier. Oh, ik heb het al gezegd. En hier zie je, ze knipt er weer terug. Even kijken. En dan zegt de analist tegen Neo, kun je haar niet onder controle houden?
Maar dit is voor de mensen die begrijpen, ze spelen de controlespel niet meer. Dus man die controleert de vrouw niet meer en vrouw manipuleert de man ook niet meer. Ja. Dus dit is de laatste scène, dit is het laatste gesprek. Heel belangrijk. Neo en Trinity zeggen tegen de analist, je baas heeft geprobeerd de failsafe te resetten. Ja. Waarom hebben ze dat niet gedaan en je al verwijderd? Ze vragen waarom hebben ze, je hebt gefaald met ons in de matrix terug te stoppen. Waarom hebben jouw baas, dus de mensen boven je, jou niet gedelete? Waarom hebben ze je niet verwijderd? Dat is wat Trinity en Neo zeggen. En dan zegt de analist, ik wist dat het onmogelijk was. Het resetten naar het oude systeem. Het is onmogelijk, zegt de analist, om opnieuw op te starten naar de vorige versie. Ze hebben de code van de ene nodig. Dus dat betekent, ze hebben Neo en Trinity toch nodig om terug te gaan naar de eerdere versie. Dat is wat hij zegt. Daarom hebben ze me niet verwijderd. Ja? En dan, hier is het gesprek, jongen. De analist komt met een paar interessante slotwoorden. Ja, ze hebben me niet verwijderd omdat ik het systeem ken. Ik ken mensen en ik ken jou. Op dit moment voel je goed over jezelf. Je zou moeten. Het was een overwinning. Bravo. En wat nu? Wat ga je nu doen? Ja? Wil je een deal sluiten? Verwijzen naar Neo's deal met de machine staat in de derde film. Wil je met mij nu een deal sluiten? Wat wil je nu doen? Ja? Denk je dat je alle kaarten in handen hebt omdat je alles in deze wereld kunt doen? Ik zeg, ga ervoor. Maak het opnieuw. Veel plezier ermee. Verf de lucht met regenboog als je wilt. Maar hier is de ding. Luister goed wat de analist zegt. Hier is de ding. De schapen, dus jullie, dus de mensen die dan de regeringen volgen, zijn schaapjes. Ja? De schapen gaan nergens heen, zegt hij. Ja? Ze willen niet de romantiek die jullie hebben. Ja? Ze willen dat niet. Ze willen niet met liefde natuurwetten volgen. Ze willen die romantiek niet hebben. Ja? Ze willen gecontroleerd worden. Ze hunkeren naar het comfort van hun zekerheid. Ja? Het gaat over jullie. Het gaat over de lafaards, de mensen die lafaard zijn. Ze willen niet deelmaken aan het grote werk. Het grote werk van zichzelf veranderen, maar ook het grote werk daarbuiten. Andere mensen ook helpen zodat we als persoon kunnen evolutioneren, maar ook als ras kunnen evolutioneren. Ja? Het zijn de New Agers, noem ik dat. Ja? Ze zullen je vertellen in de New Age dat je niks hoeft te doen. Dat is niet waar. Dit is de grote leugen. Als je dat gelooft, dan zit je erin. Dan hebben ze je geïndoctrineerd als je daarin gelooft. Dan zit je erin. Je bent geïndoctrineerd als je dat gelooft. Ja? Dat je niks hoeft te doen. Je moet iets doen. Je moet werk. Er is werk aan de toko. Aan jezelf en ook aan de andere mensen om je heen. En jij moet deel van worden van deze verandering. Ons allemaal moeten deel van zijn. Dit is de laatste dialoog, zegt Neo. Wij zijn niet hier om een deal te sluiten. En dan Trinity zegt, we zijn op weg om je wereld opnieuw te maken. En Neo zegt, we gaan mensen eraan herinneren wat een vrije geest kan doen. En Trinity vervolgt, ik ben het vergeten. Het is gemakkelijk te vergeten. Trinity geeft toe dat hij aan het slapen was. Net als ik ook. Ik heb ook toegegeven, ik was aan het slapen. En op een gegeven moment, iets knikte. Iets komt oké, nou, dit gaat niet zo. We moeten iets gaan doen nu. Ja? En dit is mijn bijdrage. Dit is mijn liefdesdaad. Ja? En dan Neo zegt, ja, de analist kan het heel makkelijk maken. Ja, de wereld maakt het heel makkelijk om te vergeten. Makkelijk maakt het ze. Ze geven je Netflixen en al die andere troep om je hele tijd aan te focussen. En Trinity zegt, voordat we beginnen willen we je gewoon komen bedanken. Je hebt ons iets gegeven waarvan we nooit hadden gedacht dat we zouden krijgen. En de analist vraagt, wat is dat? En ze eindigen te zeggen, nog een kans. En dan zie je ze hier. Dit is ook de alchemische bruiloft weer, man en vrouw. Het eindigt bijna hetzelfde als de eerste film. Ja? Ja, dit vertegenwoordigt ook hun ontwaking van al hun krachten. Dus ik hoop dat er nog een film komt. Tegen die tijd dan gaan we het weer analyseren, mensen. Hierin is mijn overzicht van de Matrix-trilogie en de Matrix 4 afgesloten. Ik hoop dat je begrijpt dat de algemene boodschap van de Matrix-film, die duizenden jaren is verteld. Duizenden jaren. Ja, en ook in alle mystieke scholen. Die praten over hetzelfde. De vrijheid van mensen. Dat gaat eerst, mensen. Absolute vrijheid. Moreel zijn. Daar gaat het om. Ja.
Want de mensheid moet op zijn volledige potentieel. Ja, daar moeten we gaan. We moeten onze potentie, kansen verbreden. Als jij deze regeringen hebt en deze instanties, wordt het allemaal beperkt. Het is altijd zo geweest. Nu is het ook niet anders. Ga mij niet vertellen dat je het beter weet, want het is niet zo. Want nu gaat het niet anders worden als het niet verwijderd wordt. Ja? Want hun zijn dan zeg maar het hokje in de negatieve zin. In de negatieve zin. Ja? En het begint eigenlijk door te stoppen met liegen tegen jezelf. Door te stoppen met zoveel te fantaseren, want ze zijn meestal gebaseerd in fantasieën, wanneer we elkaar liegen. Ja? En door te leren denken. We moeten gaan leren denken. Ja? De trivium method gebruiken. We kunnen achterkomen wat waarheid is. Met de trivium method doe je dat. Ja? Dat ze je hebben verteld dat het allemaal niet waar is, dat de waarheid niet bestaat. Allemaal leugens. Het is mogelijk. De trivium method heb ik over gehad. In de toekomst ga ik het weer natuurlijk nog een keer doen, want herhalen, volgens mij is het van herhaling vatbaar, ja. Dus ik ga het nog een keer doen. Dus blijf maar kijken. Deel deze materiaal met andere mensen. Doe jouw deel in het geheel. Bedankt allemaal voor het luisteren. Volgende week hebben we Maria weer. Heel erg interessant. En ik zie jullie weer volgende week fris en fruitig. Ja? Bedankt voor alles. Tot de volgende week, mensen. Doei!